staan een paar Franse mensen bij jou in een knallentuin te werken. Ja. Hoe kan dat zo? Nou ja, ik weer erheen gegaan en dan vroeg ik hem of ik zijn hinders even zien kon. Nou ja, dat kon dus net. En nou, dat wordt wel goed. En toen kreeg ik een praatje. Hij zei, heb je hier een hinder staan? Ik zei, nee, maar ik maak ze wel. En toen liet ik een foto zien met al die hinders. En hij zei, ik wil ze graag hollen van mijn hindermaatje. Nou, ik zei, dan moet je bij mij komen. You got some lessons from Henk in wood cutting. How is that? I hope with time I will be better because now it's just a test. Oops, too much. Ken je het een beetje? Jawel, ja, maar het is het eerste werkstuk wat ze maakt. Maar ik ga er wel pleisters bij lezen, ja. Ja. Do you think you can finish it before you go back to France? Yes, I think. I hope. Don't get it finished, we start another one. Yes, okay. Ja. No problem. Hoe bijzonder is het nou dat jou een paar Fransen in jouw tuin aan het werk gaat? Nou, heel bijzonder, heel bijzonder. Ik had vanmorgen nog gezegd, ik zei, je mag mij deze week zo blij maken om dit met hem te doen. Nou, en zij vond precies hetzelfde. Nou, dan komt het ook goed.